In Marralusses, bij het grootste najiersvuur van Friesland, hoefde de politie net op te treden. Maar in de rest van Friesland wie dat wel oors. In onze provincie binnen 9 vertochten aanhouden die naar alle gedachten gauw voorkomen matten. Als we kijken naar de nacht van oud opnieuw in Friesland, dan kunnen we zeggen dat er veel meldingen geweest zijn. Veel meldingen van overlast, een aantal vernielingen, door vuurwerk vernielingen van ramen. En hier en daar grote brandstapels waar we met de gemeente en brandweer samen opgetreden hebben om dat te blussen. Er waard streng optreden tegen agressie tegen politiemensen. Ze waard een man uit Arem aanhouden omdat hij een politieman beledigen hier. Geweld tegen politieambtenaren en hulpverleners hebben we aan de voorkant bewust veel aandacht voor gevraagd. Het is iets wat niet te tolereren is. En als we kijken naar de nacht hoe die verlopen is, hebben we enkele incidenten gehad rondom belediging of verzet bij een aanhouding. En daar zijn de verdachten ook van aangehouden. Bij de meldkamer kwamen 100 meldingen binnen van brandsies van benamen auto's, coniferen en containers. De brandwacht moest zo'n keer uitrukken voor een wenningbrand. Het was een drukke nacht, drukker als verliezen hier. Het is lastig om aan te geven waardoor er meer inzetten van ons zijn geweest. Maar mogelijk is de verklaring het weer. Vorig jaar hadden we te maken met regen. Afgelopen jaarwisseling was het mooi weer, veel mensen op straat. Het zou best kunnen zijn dat dat tiental extra meldingen veroorzaakt heeft. Brandwacht en ambulances zochten mij een goed gevoel waarom op Oudenij. Er was een gemoedelijke sfeer, het personeel waard net lastig vallen terug omstanders. Poppendat waren er minder vuurwerkslachtoffers in de Friese ziekenhuizen. Linie 20, nou 12. Het is lastig om een verklaring te geven waardoor er dit jaar minder mensen last hebben van vuurwerk dan vorig jaar. Mogelijk zijn mensen toch voorzichtiger geweest. Ja, en dat is echt gewoon raden. Om wat voor verwondingen hebben we het dan? Als je het hebt over de verwondingen met vuurwerk, dan gaat het met name over brandwonden. Brandwonden in de handen, in het gezicht en eventueel in de hals. Nare brandwonden waar je, als je er last van hebt, langere tijd mee kunt zitten.